Bij mij is een dwangstoornis gediagnosticeerd en ik heb een hechtingsstoornis. En sinds kort ook de diagnose borderline. Er komen heel tijd meer jongeren met psychische problemen. De laatste cijfers, 8% van alle jongeren tussen de 12 en 24 jaar is psychisch net zoen. Vooral bij famkes beginnen de problemen jeder en best ingewikkelder. Hoe kindsoks? En nog belangrijker, hoe worden ze geholpen? Liekt het nou zo? Of ben er heel tijd meer verwarde personen? Meer mensen die het paard even volslaan kwijt binnen? Komt dat omdat wij hudder oordelen als maatschappij? Het zo vier mogelijk bij u zwaai houden willen? Feit is dat 1 op de 4 een psychische stoornis krijgt. En dan? Dit is het Diakonessenpark in Lauwert. Hier worden jongeren begeleid om zelfstandig Benny te kennen. Vooral dat nog net slaagt of om in de toekomst wel op zichzelf te kennen. En ik heb een afspraak met Rianne, een van de jongeren hier. Hey, hallo. Ik ben Miranda. Hey Rianne. Mag ik binnenkomen? Zeker. Ja? Nou, genoeg trap in elk geval. Ja, dat is zeker waar. En dit is jouw eigen plekje hier zo. Ja, dit is mijn appartement. Mooi. En met z'n hoeveel, ja, je hebt hier je eigen appartement, maar met z'n hoeveel wonen jullie hier in totaal? Met 9. Met 9, oké. En hoe helpt dit jou om later zelfstandig te kunnen wonen? Nou, ik heb best wel veel last van angsten. Dus ja, het is dan voor mij wel heel prettig als er mensen om me heen zijn en in de buurt zijn. Want dan weet ik dat ik in ieder geval niet alleen ben. Dus ja, dat is voor mij heel helpend. Je wilt niet herkenbaar in beeld. Waarom is dat? Nou, omdat ik bezig ben met mijn toekomst weer op te bouwen. En ja, ik wil niet dat die daardoor misschien beschadigd zou raken. Ja, voel je dat mensen daarover oordelen? Ja, er zit een heel groot stigma op. En ja, op de ene diagnose natuurlijk meer dan op de ander. En ja, het is vooral met werkgevers en zo ook wel een dingetje. En ja, dat is toch wel de bedoeling dat ik bij een werkgever terechtkom. Je hebt ook net een boertje bij de voordeur zien kennen. Dat is echt bewust dat we net willen dat iedereen weet dat dit een GGZ-instelling is, om het zo maar te zeggen. Daar leidt een gigantisch stigma op. Rianne gaat door de weekend naar Squallen, de Rebound. Een squallen van jongeren die het verstrinnen in het gewone onderwijs. Ik deed onderwijsassistent op het Friesland College. En waar loop je dan tegenaan, zo'n opleiding? Ja, sowieso tegen de punten die daar moeten. Maar ik liep vooral tegenaan dat het voor mij steeds moeilijker werd om aanwezig te zijn op de momenten dat ik de lessen eigenlijk helemaal niet interessant vond. Oké. Want in de praktijk ging het allemaal hartstikke prima en mijn stage was ook dolgelukkig met mij. Maar ja, op school kwam het er niet uit en samenwerken was nogal een issue. Kun je het hier vinden? Ja, het is wel helpend, maar net niet helpend genoeg voor mij. Maar ze kijken wel met je mee naar wat moeten we dan doen zodat het wel lukt. Want het duurt in principe 20 weken. Oké, dat is wel overzichtelijk. Ja. Nou, het is bijna 9 uur, volgens mij moet je naar binnen. Ja. Ja. Succes. Zie ik je straks weer, oké? Ja. Doei. Doei. Ja, nou, wij binnen een beschermde woonvorm voor jongeren met psychiatrische problematiek. Ja, en dat kan heel uiteenrijdend wezen. We hebben een aantal jongeren met psychotische problematiek, die een eerste psychose achterdragen, of soms ook al meerdere. Waarbij de diagnose schizofrenie stelt is. Maar we hebben ook jongeren met bijvoorbeeld AS-problematiek, autisme spectrumstoornis. En ik kies het eigenlijk zo, deze jongeren die het nodig hebben dat begeleiding bij hun in de buurt is. Om ervoor te zorgen dat zij hun leven weer op kunnen pakken. Rianne, wat kun jij vertellen over de reden dat jij hier zit? Ja, de reden. Ik heb wel een lastige jeugd gehad. Mijn moeder die heeft wat problemen waar ik verder niet op in wil gaan. En mijn vader heeft wel zware psychische problemen en verslavingen. En ja, daardoor heb ik een hele onstabiele, echt kindertijd gehad. Ze had nog een skof bij Paak en Beppe wennen, maar komt lang omlet bij jeugdhulp terug te. Ze rint dan al bij de GGZ. Dit was eigenlijk precies wat ik nodig heb. Bij mij is een dwangstoornis gediagnosticeerd en ik heb een hechtingsstoornis.
En sinds kort ook de diagnose borderline. En dat vind ik zelf wel lastig, want ja, er zit wel een best groot stigma op, wat vaak heel negatief is. En ja, ik merk er zelf ook wel dingen van, dus ik snap wel dat die er staat, maar ja. Wat voor stigma denk je dat er is op borderline? Nou, er wordt heel vaak gezien als mensen die heel agressief zijn. Ook wel mensen die vaak toch nog wat gekkere dingen doen in de zin van mensen aanvallen of nog erger. En dat is helemaal niet per se zo. Er zullen vast borderliners zijn die dat wel doen, maar dat is niet zo. En niet de ene borderliner is niet de andere. Er is eigenlijk geen één die je met elkaar kan vergelijken. Want wat is borderline? Hoe uitzicht dat bij jou? Bij mij uit het zich heel erg in stemmingswisselingen. En vooral dat voor mij bijna alles er eerst uitkomt als boosheid. Dus als ik verdrietig ben of bang ben, dan is het eigenlijk ook altijd gelijk bam, boos. Want ja, dat is het veiligst of zo. Want ja, als jij boos doet, dan gaan mensen er vaak niet tegen in. Want ik ben vaak ook gelijk vrij heftig boos, vooral verbaal. Dat ik wel dingen zeg die mensen af kunnen schrikken. Uit onderzoek doch blikken dat bij jongeren de stijging van psychische problemen het hutst aanneemt. Waarom? Dat moet nog goed onderzocht worden. Over het algemeen is het zo dat jongeren stress krijgen van de prestatiedruk, het perfecte plaatje, hege verwachtings, spanningstuus. Wat verder opvalt is dat jongvolwassenen haar meer en meer eenzaam vielen. Rianne herkent dat. Ja, ik heb ook wel op Facebook groepen met maak nieuwe vrienden in Friesland en zo. Maar ja, ik durf dan niet te reageren of zo. Ja, omdat ik dan denk, waarom zouden ze mij erbij willen? Ja, dat eigenlijk. Ah joh. Ja, dat is soms wel lastig. Ja, sociale media. En dat is natuurlijk heel makkelijk. Ik kan samen een berichtje schreeuwen, maar dat is net echt contact. Ja, als je iemand echt spreekt en echt een boon, maar iemand haast of iets onderneemt. Ja, ik denk dat dat voor mensen dat niks dat vervangen kan, zeg maar. Ja, eigenlijk denk ik net dat sociale media heel goed is voor onze maatschappij. En zeker net voor onze doelgroep. Ja, waarom komt er in je wel en de oor net? Ik denk het is soms ook een samenloop van allerlei omstandigheden. Het wil net zeggen dat iedereen die je komt geen goede jeugdhanden had. We hebben ook jongens zitten die prima uit een goed nest komen, maar die toch vestroem binnen. Dat kan natuurlijk ook. Doe je eerst de bouillon erin? Zeker. Theo Hoekman is activiteitenbegeleider. Hij helpt Rianne met het eten maken. Want dat is een van de zaken die Rianne nog leren moet zonder eten. En zelfs zit er een heel team van mensen om de jongeren heen om haar te stiepjen. Dat helpt wel als je het dan even samen gaat doen. En dan hoef je niet eens zo heel inhoudelijk superveel te zeggen. Maar dan puur het samen zijn en het gewoon samen doen, dat helpt wel. Theo verneemt wel dat de psychische druk bij jongeren die binnenkomen toeneemt. De doelgroep wordt wel iets intenser qua problematiek. Jongeren blijven langer thuis wonen. Krijgen natuurlijk ook als ze thuis wonen bijvoorbeeld al veel hulp of op school. Ja. En daardoor wordt er langer gewacht met aanmelden. En daardoor merk je wel dat het dan iets heftiger is hoe jongeren soms binnenkomen. Ja. Lukt het een beetje? Ja. Ja? Ja. Het smaakt goed. Ja. Wat heb je het meest gemist in je jeugd, denk je zelf? Als ik het mag vragen. Ja, ik weet niet. Ik denk voor mijn gevoel het spelen heel erg. Maar het was niet dat ik nooit kon spelen, maar gewoon dat je toch altijd wel een beetje zorgend was. En als het niet echt uitend was, dan dat je het wel van binnen had, waardoor je nooit echt relaxed hebt kunnen spelen. Dus dat ik dat Geen onbezorgdheid hebt ja, gekend, misschien. dus daardoor wil ik dan af en toe nog wel spelen met dingen. En denk ik, ik ben 19, ik moet dat niet doen. Oké. Zal ik je dan maar even helpen met afwassen? Ja, is goed. Het kost heel veel energie en die energie heb ik niet altijd. En ja, als je je kloot voelt, dan heb je vaak niet zo zin om je afwas te doen of om je aan te kleden. Dus ja. Maar vandaag wel. Ja. Goed, afwas is klaar. Wat zou ze het liefst wollen? Rianne had een duidelijk beeld van haar eigen toekomst. Ze wil het liefst iets doen met hinders. Hinders die het orenmeesken helpen Als ik kunnen. aan het werk ben, dat wel echt mijn werk is. Of dat ik in ieder geval mijn eigen paard heb waar ik dan mee bezig ben. En hoe ben jij dan als persoon? Ja, dat vind ik een hele lastige. Want ja, dat weet ik zelf natuurlijk niet heel goed. Maar Wat hoop je?
Ja, ik hoop dat ik dan wat stabieler ben en wat minder snel gefrustreerd raak. Dus ja, dat zou wel fijn zijn. Ik hoop dat het je lukt. Ja, dat hoop ik ook. En ik wens je alle goeds en bedankt voor je eerlijke verhaal. Ja, dankjewel. Na de opnames liet Rianne nog weten dat ze haar intussen een inskreun had voor de opleiding Dier en Welzijn hier in Lauwert. Bipolaire stoornis is MD, want zo wordt het ook gezegd, manische depressiviteit. Bij jezelf zie je dat niet zo snel. En als je wiet rookt, kan je ook psychotisch van worden.